Goedemorgen, Lebenswasser. Mijn naam is Kenneth Jesberg. Ik vind het zo dat die als tijd 13 dagen om hier aankomt om ons op God loven en prijzen van de ons zondag is morgens. Welkom thuis. En voor alle van jullie voor onze livestream kijken, dan dank je voor de gelegenheid dat we kunnen aan je hand aankomen. Aan je voort aankomen, waar we je ons van kijken doen. Mijn gebed is dat je mag redelijk gezien worden van de ons zondag is morgens. We worden gleich het eerste ondervangen met de bekoormerking. November den 4. klok 7 uur hebben we een vision klos geplant hier bij Lebenswasser Kerk. De vision klos voor alle we gleich meer informatie te hebben van Lebenswasser aus de Kerk. De vision klos ook voor zo'n we gleich een maathelper te worden. En de vision klos ook voor zo'n we gleich een glied te worden hier bij Lebenswasser Kerk. So wenn ihr einen von diesen 3 Dingen interessieren, dann sind die auf Ihren Informationsdash für Vision klos im November den 4. Hier bei Lebenswasser Kerk habe ich weiter aufgemerkt, dass die ein Part von dem Meer für Jesus Projekt sind, wo wir nun bieten in unsere Kerk und in Norden sehen. Und so feiern sie eine Meer für Jesus Kerk so eine Seiten dann. Und wir freuen, dass jeder Mann ein Haus nehmen darf, dass jeder even beten darf, dass der Heilige Geist ihn laden darf, wofür wir wollen geben zu das Meer für Jesus Projekt. So nehmt ihr wirklich meine höchste Erfahrung und bringt den nächsten Sonntag für Dankfast rein. Wir merken, jeder ein von Ihnen Motto zum Part zu sein von diesem Mal für Jesus Projekt. Du sagst vielleicht, ich kann nie Raum nicht so viel geben. Aber wirklich hat jeder Part so teilt und wir können das Gebiet vornehmen. So nehmt ihr kurz wirklich meine Haus, bet du über und bringt den nächsten Sonntag rein. Nach ein Ding, wo nächsten Sonntag, November den 7. Jahr, klok 6 Uhr, bis hier bei Lebenswasser Kerk, haben wir uns Mathalper Event geplant. So wenn du ein Mathalper bist hier bei Lebenswasser Kerk, du bist eingeladen, zum Rüte kommen, zum Gouda Event zu zelebrieren. Du wirst Onkel sein, ganz und sonst. Du wirst bei einer Rede sein, wie hier bei Lebenswasser Kerk, wir haben bloß ein Event einzureiten, zum Dankeschön sein, zu jeder ein von den Mathalper. Wir sollen wie viel Zeit und wie viel von ihnen Guben hier investieren, hier in Gott sein Reckbüren, hier bei Lebenswasser Kerk. So, ihr seid alle eingeladen, so dass nächsten Sonntag, klok 6 Uhr, so wird für 2 Stunden angehen, das Onkels und sonst. Wir freuen bloß, dass ihr uns wollen laden, dass die Plante kommen. Dort kann ihr in den Planning Center App tun. So, wenn ihr in die App ummerken tun und ihr in den Schedule nachgehen tun, du wirst ein Schedule sein für November den 7. klok 6 Uhr. Und du kannst dir entweder Accepten abtragen, wenn die Plane das kommen, oder die kleinen abtragen, wenn dort nicht möglich sein, dass die dann wollen kommen. Und so, wir können verder weiter zu haben. Jene ganze Familie ist eingeladen, wenn du ein Mathalper bist. So, wir haben dann eine Ändernis gemerkt, wir wollen die Kinder auch einladen. So, wenn die hier Mathalpen, das die kostet den Morgen oder die Früh, und auch die Kinder mitnehmen, hier für den Mathalper-Event, November den 7. November den 21. klok 7 Uhr habe ich hier ein Anbetungskonzert geplant mit David Teubs von Paraguay. Das Anbetungsevent wird ganz und sonst sein, so lud all deine Freunde und Familie an für November den 21. klok 7 Uhr. Jeder Sonntag, halb auf des Morgens an der ersten Klosterstube, habe ich eine Bettstube gerade gemerkt für die. Eine gute Gelegenheit zum zweiten Gottesdienst kommen und eine Zeit nehmen zum Anstehen an ihr Bett. So mag ich dort jetzt jeder Sonntag, halb auf des Morgens. Und dann zuletzt, wenn ein Lebenswasser kommt, das ist die Kerk. Du kannst dich vorbeikommen, wenn die dort nicht empfehlen darf, dann kommst du ein Klimasse ladig. Und die kommen, wenn die noch Park in den stellen, ganz und sonst. Oder du kannst dann durch Lebenswasser kommen, kommt in die Uni stehen, mit der Geld oder in Hand bringen. Das sind alle Bekommmerkungen für dieses Werk. Das nächste werden wir in eine Zeit von Anbetung angehen. Für jeder Ort, wo man uns von der Unterhalb ist, entweder Frau oder ihr Brauchen, Gott hat einen guten Plan für uns. Bau und denk home. Wenn ich sehen, dort treibst du Wutter, ich kann nicht ja, ich verdring nicht. Und wenn dort Wutter über mein Kopf liegt, ich wollte die Latz mit joy mal los. Wenn ich gebrochen, in meinen Nöschwoll, ich wollte die Haste rolle, die dein Gott am Blut. Die hast du alle, die dein Gott am Blut. Ihm jetzt in Wahrheit, in der Antwort der Brot, das wird ihnen Leib nicht kommen down. Die hast du alle, die dein Gott am Blut. Wenn ich in drei Togo, die erst bezieht nie, du bist drüben.
Ik weet u laat, mij niet alleen. Hard u best rond mij, ik verg mij niet. En ik je breken in mijn neusval. Ik weet u haast te alle tijd en goede bloed. Ik weet u haast te alle tijd en goede bloed. Die moet zijn waard en dan wordt het brug. De sport die de lijf niet komt doen. Ik weet u haast te alle tijd en goede bloed. Was die leben juist, doch wie alles wie niet euch. Was die Steine weichen rot, kennst die doch grob je gut. Blut ist still, wie Bäume best, lang sie die verleben, jenen doch grob. Jesus lebt, wir singen die Eulerlüg. Der Kraft von Död ist hier Breken, der verändert uns. Der Gott, wo verkommen ist, wollt uns sehen. Der Gott von Beladung, Veränderung ist. Was für die Leben joist, doch wie uns wieder. Was die Steine weichen aus, tschüss nicht doch grob je gut. Blut ist still, wie Bäume best, und lang sie die verleben, jenen doch grob. Jesus lebt, wir singen die Eulerlüg. Die Kraft von Tod ist hier Bergen, die verändert uns. Wenn du lebst, fang die Hoffnung an. Wenn du lebst, hat uns Leid niemals ein Ende.
verändert und lässt. Wenn du lebst, fang die Hoffnung an. Wenn du lebst, hab dann treu niemand gehen. Wenn du lebst, hab die Leben, det verändert und lässt, det verändert und lässt. Nur du verstehst, ich wollte mehr Welt, und om sich die für den Leben, genannt und groß. Ja, es uns weh, wir sehen die Ohrlagen, die Kraft von der des hier Bergen, du verändert und lässt. Oh. Dankeschön für deine wundervolle Genug, Gott. Dankeschön. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised to me His word, my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow,
the sun forbid to shine, but God who called me will be forever mine, will be forever mine. You are forever mine. Hela Apostolische jeder Wächten, jeder Kram, hake mini gonsan, hake mini gonsan. Hela Apostolische jeder Lene sentivo, hake mini gonsan. Det maakt me grün för dig. Zum Dammor hammer die Western, zum Dammor hammer die Western. Det maakt me grün för dig. Zum Dammor hammer die Western, zum Dammor hammer die Western. Zum Dammorama die Western, den Bergwerk grün für dich. Zum Dammorama die Western, zum Dammorama die Western, den Bergwerk grün für dich. Zum Dammorama die Western, zum Dammorama die Western, lag mir grün für dich. Zum Dammorama die Western, zum Dammorama die Western. Tabby Ferdi kommen, krak hier, Tabby all unser Leib und die bringen. Wir leihen alles han, krak hier Ferdi. Die schwere Dinge, die gute Dinge, wat immer ook nog zijn, dat dient Gott. Dankschein, dat wir uns kennen, ganz auf die Verlute, ganz. Wir seien immer wieder frisch. Dankschein Gott. Dankschein Gott.
som väcker mig från mina religion. Din varje splittrar, din varje splittrar. Kära dig från mina religion som väcker mig från mina religion. Din varje splittrar, din varje splittrar. Du är vår Gud för dig. Tendang våra motivaster, tendang våra motivaster. Du är vår Gud för dig. Tendang våra motivaster, tendang våra motivaster. Vi säger sagt, jag mer grym för dig. Jag mer grym för dig. Herre Jesus, vi mer grym för dig att du kostled. Det sind Dinge in uns Leben, wo wir fallen, so wie sie alle vor uns holen, das Angst in uns Leben, das Twivel. Und jeder Angst, jeder Twivel, jeder die, wie sagt, wir mehr grym für dich, wenn du was uns led. Die Dinge, was wir nicht weit, was in der Zukunft ist, wir geben an die, wenn wir weiter du besser in der Zukunft. Dankeschön, Vater. Dankeschön, Herr Jesus, für uns Leben. Dankeschön für uns Frieden sein. Dankeschön für mit uns gehen. Und wir sagen es, wir merken Rühm. Wir merken Rühm. Kijk wo du bist, sei es, ich merke Rühm. Ich merke Rühm für die Herr Jesus, ich merke Rühm. Wenn der Herr Jesus, der will die leiden, er sagt, er will die in Frieden sein. Er will die leiden, er will dich hier durchleiden. Du brauchst dich allein down. Sei es in dein Hart, Herr Jesus, ich merke Rühm. Ich merke Rühm für dich. Dankeschön, dass du so gut bist. Dankeschön, dass du uns live hast. Dankeschön für die uns. Wir sind die Gott. Wir sind die Gott, Herr Jesus. Wir sind die Gott, Vater. Und wir merken Ruhm für dich. Wir beten das und wir loben dich in Jesus Namen. Amen. Amen. Wer Jesus eine Hand geben. Dankeschön, Jesus. Halleluja. Hey, ich kann Ihnen toll sagen. Welcome alle in Lebenswasser. Mir ist ein bisschen Freude, dass ich gerade welcome heute hier von dir. Vielleicht sei ich zum ersten Mal hier, vielleicht sei ich ein Stück in der Kirche was, du sei, war das trägt tschüss. Dankeschön für hier ankommen. Und wenn ihr ja sind, ich wünsche bis, dass ihr hier schein gehen, aber es ist ein warmer Welcome zu euch. Und auch für alle, die uns checken online, ich weiß nicht, von wo ihr seid, vielleicht könnt ihr uns schreiben und sagen, von wo ihr uns checken down. Aber uns ist ein bisschen eine Idee, dass wir können nach Jün kommen und dass ihr hattet deren aufgemerkt, dass ihr Internet angemerkt und dass wir können in Jün heim kommen oder vielleicht in Jün fertig, wenn ihr reisen, wo immer ihr seid. Und vielleicht seid ihr hier in dieser Gegend. Ich würde Jün Taron, wenn ihr in dieser Gegend seid, vielleicht könnt ihr nächstes Mal hier im Haus kommen. Aber anyway, welcome to Jün online, Menschen alle. Von der ist ein bisschen sehr besonderer Sonntag war von der für Lebenswasser einstaubt, war Verweich für Lebenswasser. Und was wir wollen tun von der ist, wir wollen unsere apostolische Elders ansaten hier in Kartstedt wieder. Fair wird das tun, weil ich ein klein bisschen sein würde, dreht mit uns Meier für Jesus Project. So wir haben Meier für Jesus, das im Grund, dass ich kann sein, wir bühen an der nur eine Seed hier, wir merken da mehr Raum für Kinder, merken da mehr Raum für verschiedene Dinge, was wir hier wollen. Mehr Raum, merken da, wir können mehr Menschen anladen. Und so, ihr seid all Part von dort gewesen und ihr könnt wieder Part von dort sein. Und so, in jene Zeit verjünt, das ist eine Envelope, die kann in der Rüt nehmen, Kork dabei, kann dort utfallen, wie viel die wollen geben. Wie viel wollen die geben, dass das hier was fertig war, und nicht bloß dort. Wie will das mal, wenn die geben, dann 10% von dort nach Bolivia schicken, nach der Kirche, und die Kirche hat nie das Leben,
En we gaan nog manchmal davon geredet, wat hebben we meer gedaan in Bolivia? Wat würden wir kunnen doen, dat we würden kunnen onze show abgeïerd hebben in Bolivia? Wenn wir reden, veel mensen, ik weet, er zijn mensen die ons checken van daar. Aber dit Jahr ist Edward Giesbrecht hier, wie Anfangsjahr, wie hier, und er ist der Pastor da von der Kirche. Dann war mir das klar, Gott redet zu mir und er sagt, das ist ein Weg, wo ich würde können, die Kirche in der Stadt, wenn du sind, all schau ab ihr. Sie down da all Kirche, sie regen Menschen da, und Kirche, die wost, und so, wie kann ein bisschen Platz sein mit dort, dass wir auch in der Stadt, und so, was immer je war geben hier, 10% weil wir da noch die Kirche geben. En aan 1% wel we naar Israël schicken, naar Israël. De mission die heet One for Israel, uit voor Israël. En je kan er part van zijn. Het is een beetje een goede ding. We doen dat al in de steden. Er zijn missionaren in Israël, wat de mensen naar Jezus leiden doen. Dat die zijn toch hungrig. En de grote arbeid wat je doen. En we alle kan er part van zijn. Je bent al en je kan weer. Want je de envelop eruit neemt en zegt hoeveel je geven wil te deze dingen. Mir ist das klar geworden über die latere Zeit, dass ein Farmer, der nicht seinen Sohn im Speck ernähren und sagt, ich will meinen Sohn hier ist der zu loten und bis er da alle fein hält. Der Farmer, der seinen Sohn in die Erde nehmen, wenn er will, was trägt hat. Und so schafft er auch mit ans Geld. Ans Geld in der Bank ist nicht gesät. Und so, wenn du was sehen und Gott sieht direkt, dann das eigentlich steht, wo die Kosten vom Platz sind. Und so das Geld in der Bank ist nicht gesät. Und wenn ihr was habt, und Gott hat gesehen, und ihr sagt, das ist ein Weg, wo ihr keine Part von sein, wie will bis Partner sein mit ihr in den Weg. So, das ist für alle ab, jeder einer kann geben, junge Menschen, Jugendliche, wer immer das ist, ich kann alle geben, das hier nicht zum sein, wer das meiste Jahr bloß zum sein, ich habe alle taub, dem Projekt fertig merken, und ein Sehen sein, zu den Menschen besiegt, das ich kriege. Und so, ich merke, bis mal dort, und am nächsten Werk, nächste Sonntag hast du einen Dankfast hier bei der Kirche, dann kann ich die alle mit zurückbringen und dann können wir sagen, wo wir können wieder schaffen. So ich sage allen für euch Dankeschön zu euch, was der war Platz sein von das. So, wenn wir apostolische Elders dann ansaten, dann sind das von der Frage, so was meint das? Was tun die Elders oder was meint das Lebenswasser? Basically, was das ist, die Elders, die apostolische Elders, die kommen besiegt uns und sie sagen, sie wollen mit uns taub, bis uns in der Stadt, uns Freund sein und uns Rot geben, wenn uns Rot fehlt. Aber sie kommen nicht näher zum Eber uns sein, sie kommen bloß zum uns in der Stadt. Und so keiner Bock zu denken, dass wenn sie hier worden ankommen, wird es dann alle anderen schon fahren zu loten, oder wollen sie die Kirche noch eine andere Richtung nehmen. Sie sagen, dass sie wollen uns in der Stadt, wo wir alle hingehen. Du sagst, wohin wir das tun, als Lebenswasser, als die Kirche, was allein steht, was nicht in einer Mission, in einer Conference ist, und dann so ein bisschen gute Ding, wenn wir irgendwem haben, wo wir können nochmal hingehen, verrot als ein Pastor zu uns. So it is a privilege and an honor to have Steve Myers and Steve and Deborah here from Amarillo. So they live in Amarillo, Texas, and they're here with us today as we set them in as apostolic elder, or him as an apostolic elder, and also Irvin Cornelson from Canada. Irvin and Roberta, his wife is Roberta. She could not make it because of her schedule, so she's not here. But it is truly an honor to have them here. This is a relationship that we've had with them for over the years already, a friendship relationship that we built and walked together, and it's truly an honor. So I would ask that Steve and Irvin, if you guys, if you both would come up, both of you come up. And so over the years, these have been my friends. I sometimes say that, well, first of all, here, this is Steve Myers. And Steve Myers has been a friend and a pastor to me over the last several years. We got to know each other about 4 years ago, and just, I guess, built on that relationship and that friendship. And so he has been down to Mexico a couple times, but not during the church service. And so it's good that you're here. And so they live in Amarillo, and he serves in Trinity Fellowship Church. He's served there as an elder, has been in ministry for a long time. And Irvin Cornelson, I know him as well. We go back probably about 10-ish years or a little bit more. Been walking closer in the last couple of years. And he was in the business world for some years, came back to the ministry, is full-time in ministry now.
has a beautiful testimony. If you have a time, talk to him and listen to his testimony, how God has restored him and has brought him back, so to speak. And it's just incredible to hear his testimony. And he's willing also and called to be an apostolic elder to our church. So what these apostolic elders do is they come alongside us. They are a support to our elder team, to our leadership. They do not come in here to move things around or to make changes. They're a relational friendship to us and a support to us, and have been already over the years. You already carry the title. We just hadn't put you in yet, I guess. And so it's truly an honor to have you here. And so what we want to do is set them in. What we'll do is call up all of our elders out of Lebenswasser. So if you would come up, elders, please. And then we will lay hands on them and just pray blessing on them as they walk with us. So what we know and what we have felt and what they also say is that God has called them. God has already called them for this ministry as an apostolic elder for our church. And so all we want to do is just reach out our hand and just pray a blessing on that calling that God has on their life. It's not that we call them, but God called them. God has prepared you. He has prepared us as a team, and we're looking forward to work like this with you. So I would just ask that all of you would stand and just reach out your hand, and as we pray a blessing on them and even as a whole and Lebenswasser. Father in heaven, we come to you and we thank you for Steve Myers, for his call, for the call that you have on his life. And we thank you for Irvin Cornelson, for the call that you have on their life, to come into Lebenswasser, to be the apostolic oversight and apostolic leadership to this church. Thank you for that call. We speak a blessing on that calling, and we speak wisdom over them, that they will work with wisdom in Lebenswasser, that they will have discernment. We speak discernment over them as they interact with the elders, even with the church in general. And we pray a blessing on that call that you have on their life. Father, we also thank you for their families. We pray for Steve and Deborah and their family. We pray protection over them. We pray well-being, health over them, and that you would just guide them. And so with Irvin and Roberta's family, we just pray blessing, protection, well-being over them as well, their family altogether. But Father, we also thank you right now for the unity that we have here in Lebenswasser, for the spirit of unity that is here. We thank you for that. We speak blessing on that. And we just ask for your guidance as we continue to walk and to reach the people that you have called us to reach. We praise you. We love you, Jesus. And we thank you for the step that you have led us to, and for the steps that you're going to lead us into the future. Thank you for that. We pray this and ask that in Jesus' name. Amen. Amen. Så det nästa, I kan ju inte dolza, så det nästa vad vi var down as Irvin vad det karta red ha. I what about 15 minuter att starta red plus en motorsprek till det kvack. And I know that dan what Steve Myers snabbt kom, and dan what hij nog about 15 minuten reden. So here's Irvin. Good morning, Saula. Ik vind dat ik kan met jullie op zijn hier van ons morgens. Ik ga een grote lijf voor je. Meer zijn hier. We hadden gisteren met een grote vaas van verschillende vleesgerechten gemaakt. Hij minstens 2 pond genomen, geloof ik. Zo, dat was zeer fijn. Ik wil een klein paar beetje zeggen wat Pastor Jacob al zei. En een van zijn, ik ga geen autoriteit en dat is het bezit hij vraagt mij. Ik zie niet met wat verzaai, wat andere nussen wat er staat. So actually, he bloos en helpen beziet wanneer er veel wordt. So wanneer had ik zal zijn wat en zal wonderen wat hij doen of wat hij zei. Ik heb weinig te zeggen, niks te zeggen, beziet hij vraagt me. En so zij dank voor de opname die ik krijg, ze weet, ze waarschijnlijk gewoon beziet. Ik ga een grote probleem hebben in snel van reden, maar ik heb veel sport met leden en mijn grauwe haar. En dat champ is anders van die ene leider hier.
So dan wou je maar een keer in je bed houden. Ik dacht, mijn graf houden met halbrecht in mijn respect met kriegen, maar dat al anders. Zo, nooit maar dan zijn niks van waar we mijn voorvallen. En dan is het nog steeds. Maar ik wil gleich moeten spreken. Dat vinden wij naar beden. Voor je leiderschap beden. Je elders, dat voor je beden. Want je beden dan mag je de deel voor God dat hij wat doen kan. Waarom dat eerst weet ik niet, maar hij zegt als we gehoord dat wie zal God beden. Jij zei dat mij beden. Dat ik wil opschrijven op de aard wat er right is. Hij weet het veel beter wat het veelt als wie dan. Maar hij zegt, vroeg me, dat dan wat je doen. En zo, want je bent je leiderschap hier, bijzonder voor de pastor, dan kan God erbij. Beter God wordt een openbaring schenken alle dag, dat hij wordt hem klaar hier kennen, dat hij wordt in vrede gaan, want het mag wel niet alle vredelijk veel te zijn, maar hij wordt en dan vrede weer gaan. Dat is heel wichtig. Maar ja, het is met reden van de gemeenschap, wat je kennen hebben met God, omdat het voor de kerk ligt voor dat. Dat is heel zwaar, want een lied en mensen aan de kerk zeer veel maar zeggen, nou, de kerk zommel, want de kerk moet doen, want de kerk moet zo'n prediker doen, want hij moet wat allemaal al opgedaan was. En ik had het bevonden, mensen wat met zichzelf geen ziel heeft, of geen visioen heeft van zijn leven, of geen mening vindt in zijn ene leven, dan verlangt hij dat van mensen. Krijgsschap en marriage, eigenschap krijg zo. Want eigenlijk aan mijn verlang van God ving dan wil ik dat van mijn vrouw ha. Dat wordt mij gewoon zeer zwaar en een poliet. Dus de verlangen wordt van een ander wat er really zo van God komen. En zo ik weet het was really mooi dat je in zijn leven je verhalen, zijn leven je gemeenschap met God opbouwen. Dat je alle dag levendig bent en arm. Eenmaal de week leef ik blij dat het nu has. Ik wist wat laat ik van eenmaal de week. Meer ik er niet hou. Ik heb bij mij iets gevangen dat wanneer ik de beste tijd een dag tijd spende, dan vang ik aan hecht te gaan. Wanneer ik bloos zeer weinig tijd wil gebruiken, alle andere dagen, voor mij ik dat niet hou. En ik wil je met moeder spreken, dat je zo'n eerste leven opbouwt, dat je alle dag levendig veilig en arm. En 2 Korinther 4 vers 18 zegt het, God deed ons, wat is het Duitse woord daarvan waren? Verzijnen. God deed ons verzijnen, door Jezus Christus. Dan zegt hij, nu heb je dat geschenk gegeven, de opgave gegeven om de mensen te verzijnen tot God. Zo wat immer ik doe, immer ik traf in mijn leven, dem zal ik verzijnen tot God. Dat meent te veel, dat zal zijn klein beetje nog verder naar God als verher. Maar du met wem vertalen is, die opgave om het zo met hem te vertalen, dat hij zich verzijnd valt met God. Zo die opgave hebben we alle, dat is onze opgave, iedereen van ons. En wanneer we een wandel hebben met God, wat er fresh is, dan moet je vielleicht met rust op dat wat ik doe, wanneer ik bloos alles zagloot. Dan wanneer ik bloos doe wat mij einfach is, of wat leester is, dan ga ik het waarschijnlijk niet. Dan dat het leven even gewoon nemen, de dragigheid en de zorgen en wat de alle willen doen enzovoort. Dat kan liggen aan de kop ganz vol maken dat we niet ruim verzet wordt. En aber ik wil leven van wie alle top kunnen, ik ook. Zo'n mensen met God opbouwen, dat ik dat eenmaal zijn kan, God is mijn vriend. Ik heb lang God gedacht, wanneer ik dat een fysieke ongedaan te zijn. Ik dat een fysieke te hoortje als mijn baas. Van nou schaf ik het op als een vriend. Van nou is hij mijn vriend geworden. Van nou kan ik zeggen, ik leg mijn God. Ik leg mijn Jezus. Ik leg mijn Heer Jezus. We zijn nooit op geworden. We krijgen een andere vriendschap. Er zijn 2 goede vrienden wat er niet gaat tijd gespeeld hebben. Je mag tijd te spenden, je alle in alle zijden kennen, je alle kennen deze zijn waar je bent. Je alle veel je top te trekken. Maar God krijgt zo.
wanneer niemand van God hier komt, bloos du maar reden is, dan wordt je zeer leg meid worden. En het veelt dat ik van God hier deed. Want God die mij reden deed, dat jij me zeer graag boost. Dat helpt me zeer veel. Dat rekent manchmal dol, wanneer ik te meer wat gezegd heb. En omdat ik werkelijk mijn vrede kon met God te wonen, dan moet het beide wegen gaan. Dan moet het beide wegen gaan. Wanneer waarheidsboeren zijn, we zijn waarheidsboeren en ons Jezus. Niet aan het zeil, niet aan het verstand, we zijn waarheidsboeren en Jezus. Van daar weer naar dem Jezus naar leven. Dat is de ganze opgave van een christ, te leren naar dem Jezus naar te horen. Sommigen van jullie kennen het veilig wanneer Jezus wat zegt, sommigen van jullie kennen dat hier, maar sommigen van jullie hebben vielleicht beleefd dat God effenlijk te doen heeft gereed. Mijn vrouw heeft mij allemaal beleefd, dat gaat nog niemand. Of die heeft vielleicht een beeld voor je, wat God in wijze deed, of een visioen voor je vielleicht, of zien wij wat God in de reden deed, of vielleicht een niks aan mens. Maar dat eenmaal weet dat God je die gereed heeft, dat is voor die een grote ding. Ik geloof wat iedereen zei, dat is een grote ding voor je. Dat we alle dagen kunnen ze leven, dat ik wonder wat God van al wat van mij heeft. Dat het zeer veel lichter gaan van de kerk, besonders voor de leider, want die mensen zelfs, dat je mensen met God opbouwen. Want die bloos eenmaal de weg in de kerk komen en we alle halen, de prediker zullen doen, dan wordt waarschijnlijk niet zeer goed die mensen geven. En ik wil aan de mensen wat het verzeild dat niet doen, die worden leicht de kerk beschuldigen. De kerk zomaar. De kerk deed niet. Die redt niet van dit, die redt niet van ja. Dat is alle types niet wat het kan zijn. Ik ga zeggen dat ik geloof, want niemand God tijd spenden doen. Ik doe op de vloer liggen. Dat is je weten. Dat is mijn weg. Ik heb dezelfde steden in mijn huis, ik heb mijn gondola op de vloer. En dat deed me tijd een stoot mezelf stel te maken. Bij God kunnen horen. Van nou is het meestal steadhastig. Het gaat al zoveel honderden miljoenen. En wanneer ik dan op vloer lig, dan komt in de gegenwart op mijn nap. Dan komt verzeihung in mijn naam. Dan is mijn angst weg. Mijn angst is ganz weg. Because dat angst leven, maar dat is de tijd we doen met God alleen, ganz in vrede is. Ik kan dus een kort gemaakt voor het drukke leven. Als Adam even verder zich verzinnen deed, die weer 100% in vrije tijd even. Dat is wat ik kan doen gemaakt zijn. Zo we weten het meestal met het leven. Zo we brokken dat we aan de vrede nakomen doen wat God van ons heeft. Dat is wat ganz aangenaam veel weet. Dat we dat beleven kunnen. En die gegenwart te zijn, dan krijg je maar leid van mensen. En verschillende dingen krijg je maar veel meer leid van God. Die worden dingen klarer. Dat was alle soorten dingen passeren, wanneer je in de gegenwart bent. En dan denk ik, het beter hier God te reden. Die moeten tijd spenden met ons God van China leren. Dat we in de stem hier, wat we aan ons hebben. Iedereen heeft de stem. Dat zegt ze, God, de Heer is dat zorgen te dienen is, dat je kent God is best. Maar we kunnen dus ook, we hebben dat wat bitte, wanneer het verstaan kan, wanneer hier kan. Dan zei dat yes, anders wordt ons in alle waarheid leiden. Omdat ons in waarheid kan niet leiden, moeten we hem hier kennen. So dat is de opgave van een christ, die zijn met hem yes, top te connecten met hem kennen. Ik tel de korte geschichte hier van een man die ik met te doen had, is ongeveer 31 oud. En hij kwam allemaal uit, hij kwam op en vertelde me dezelfde geschichte even. Vielleicht zijn er 5 verschillende geschichten, waar hij allemaal weer opbrengt en zegt hoe zwaar dat ze was. En je weet best niet wat God dat wel. En zo weer aan zit am laatst, schreef die maar alle op. Schreef maar ieder ding op, hoe die allemaal weer aan de trick komt. En wat die ändert heeft, wie die God niet verstaan kan, of zwaar man heeft, schreef die maar alle op. Ik zag er 8 dingen opgeschreven. En dan zei ik, nu neem een halve stunde een dag, voor ieder punt. Zei, go we gaan, wie du ganz alleen bent, wie du met God reden kan, dan vrouw hem. God weet wie is dit passiert heeft. God, wat wist hij me zei durch dit, wat ik dan maar beleefd heb. God, wat zei ik van nou en niet durch dit, wat ik zijn kan. En dan zie stil. En dan luurt zijn wat God wat zei te die. Ik zei, dan niet spouden, die ganz laten. God is aan die ziet. God wil die dingen openbaren. Loop voor hem. En zo dat vang je dat aan.
En vroeg op de week wieder, 2 weken wieder, naar Bushams wieder en sagte, well, ik hou een paar dagen geschafft, maar ik roem mezelf het nächste. Dan vroeg ik, waarom? Nou, ik weet niet wat je wordt. Ik zei, God is voor die. Don't kom maar bovenaan. God wordt zich maar dat weten. En hij weet waar je bent. Hij weet wat je veelt. En dan dat waren fresh ontvangen. Want wie kennen God om iedere dag fresh in ons haar. Dat maakt ons christen leven zoveel meer waard. Zoveel meer waard. En Matthäus 6 vers 33 zei, zegt het eerste dat er God is, dat er weet wat top komen. Zegt het eerste dat er God is, dan wordt het er weet top komen. En Römer 14 vers 17 zegt, hij zei dat geen gerecht is niet bloos eten en drinken hier op aarde, maar het is rechtigheid en vrede en heilige Jezus. Zo, wanneer dat beleven kost, de rechtigheid en vrede en heilige Jezus kost krijgen, dan hast je het gemaakt. Kijk, ik vertel met verschillende mensen, God heeft weer een die zegt, ik weet plötzlich wat ik doen zal. Ik voel me zo ja doen, ik voel me zo ja doen, en ik ook dat zo doen, en ik heb me besloten, ik dat niet ga doen. Ik zeg, hold it. Ik zeg, is die instelling van ons zo dat u wist, God in wel doen. Je dat wel 100% doen. Ik zeg, dan best wel 99% door. De 1% wat je krijgt, dat is niks in hebben. Wanneer die instelling erraar is, dan kan God die leiden. Dan wieder dan niet zorgen even. Dus God wordt zich maar het weten. En wanneer we bij dorthin komen, dat we zo niet meer hebben, dat God is een goede God. Dat die God gelijk die weet niet hij gelijk die. Je doet taub schaffen. Die is niet voor God schaffen, die was een skloven. Was hij zo weer op, dat kost me niet shit. Kost niet shit hier en hij weet niet naar, hij fit is, of die is. Dan moet het leven niet. Maar wanneer kost zo'n God hebben, wat die gelijk deed. Wat die hier deed. En die kost die ganz iets schade te aan. Dat kost kraak zijn wat er was. Kraak zijn wat er was. Het is niet oppassen wat er is. Het is maar kraak zijn wat er is. Nou, wat hij met zijn vrede op die nap komen. Dat denk ik eerst, dat brokt tijd. Dat brokt tijd. Ik heb maar mensen die mijn geschicht vertellen, dan zeggen ze, soms zal het ook 5 jaar duren, 2 jaar duren, 1 jaar duren. Ik zeg, ik weet niet. Ik hoop niet. Maar dat wil we Christen helemaal opgeven. We willen dat voets gaan en champion niet en dan geven we op. Beständig blijven im Christen leven is een zeer groot ding. Zeer groot ding. En je daar weer worden van God kennen hier en van God leven kennen, van arme rood krijgen. Je weet je waar we mensen breken. Manchmal zullen we stil zijn tot mensen. We zullen te God gaan. We durven alles met mensen tegenreden. Dan maken we staan tegenander. Dat is zo'n idee, zo'n idee, zo'n idee. Manchmal beter zijn we gewoon stil en we gaan het met God der schaffen. Zeg, God krijgt ons het geld en vraag God, wat met het doen? Red to me. Red to me. En we gaan dan die roodjeffen, die wat zei dat schaft Emma. Dat schaft Emma. Zo ik wens, we kunnen alle zo'n God hebben, wat we zo gelijk deden, dat we in lijf vallen met ons God. Dat is zo verleid van de leiderschap van de kerk, wanneer die dat doen. Al veel dan nog maar rood, en veel dan nog maar motor spreken, ik zie krijg in de stad. Niet voor de dak. Krijg de stad zie ik ook. Dan willen we dat doen. We hebben altijd motor spreken. En de ambt zegt, verzijnen te God. Niet te zeggen, mijn idee, of Jan's idee. We hebben bis iedereen verzijnen te God. Steht te onszelfs. Dankeschön. Maar God met je zijn. De dingen wat Irvin hiervan redt, dat is niet plus dat hij daarvan redt, dat is something wat hij ook leeft, wat voor mij zeer interesseert van hem. This is all your time, Pastor Steve. All my time. Yes. Well, good morning, Lebenswasser. It's still morning. It's such an honor. It really is an honor to be here. I've been walking with Lebenswasser for about 5 years, almost 5 years now, and it's just such a treasure for Deborah and I to be here and to be in the presence of such great leaders and such a great church that are changing the world through the spreading of the gospel and through your generosity. And
my wife and I, we've been here for 3 days, and we have been treated like royalty. We have been hanging out with Jacob and Christy at their home, with John and Lorna, with the rest of the elders, and it's just been a treasure of fellowship and community. And we just want to commend to you your leadership here at Lebenswasser. This apostolic role that I take very seriously. I'm a part of a church network we started in Amarillo, Texas, in 1995 called TFAC, Trinity Fellowship Association of Churches, and it's through that organization that I first came in contact with you all. I spent about 35 years in the business world, and then I spent the last 6 years on staff at the church, and one of my great honors has been to come alongside the churches and help them and resource them and to grow them. When I did first come to Trinity or to Lebenswasser from Trinity, I knew Steve and Debbie, and I was so devastated when Steve was taken so tragically, and I grieved with Steve or with Debbie and the kiddos, and with John and Lorna and the rest of the elders, and with all of you and our whole TPAC family and our whole church. We grieved with you for the loss of such a great man, a great leader, a great visionary. But this new leadership has now taken up the mantle. They've now taken up what was begun and what they all had poured their hearts into, and the unity of that vision is continuing. And you are reaching more people, and you are reaching people through technology, and you're doing things that other churches aren't doing. And you need to know that you are special. You are special to God. You are special to me. I love that I get to come alongside Pastor Irwin, and I got to know him a little bit more on this trip. I've met him before, but I got to hear his testimony. And that's the thing about a testimony, right? He is now a part of mine. You all are a part of our testimony. But a testimony is an interesting thing. A testimony is, in the Old Testament, there was a way to say testimony, which was do it again. So what that is that they saw God do it, they see him doing it, and he will do it again. So our testimony is a reminder to us and to others of God's faithfulness, of the perseverance and faith that he's put in us, so that we can move forward and that we can remember the things he's done for us, so it gives us the strength to push on for the things that are ahead of us. I want to talk a little bit today about I want to say what we did here with the laying on of hands is scriptural. It's part of the elementary principles in Hebrews 6:1. We call it the doctrine of hands. And we believe that the laying on of hands is so important for the impartation, just like you did a couple weeks ago when you put Fernando and Jake in as elders here, laid hands on him and imparted that authority in them, and that's exactly what took place here. We call it at Trinity the 3-foot rule. I guess here it would be the 1-meter rule. But we believe that if you can't touch somebody, you can't impart much to them. That's relationship. We have to be in relationship with each other. When I was coming down to see you, I was thinking about what I wanted to share in a message. And what I want to talk about is the presence of God. So what's interesting is that the same Spirit that lives in me lives in you. So we brought God with us when we landed here, but he was already here when we got here. Now that is fascinating. There was a 5th century writing they wrote in Latin, and it says, bidden or not bidden, God is here. Right? The omnipresent God of the universe cannot not be here. He was there in Genesis when he was hovering over the waters, and he is there now, and he sustains us, he empowers us, he covers us, and he indwells us, and he gives us the strength to do the things that we are called to do and to usher in his presence. So the question is he welcome? He is here. There's nothing we can do about his presence, right? But what we can do is we can welcome him. So is he welcome or unwelcome? Is he invited
or is he uninvited? Are you aware or are you unaware? God's presence is significantly important because it's in his presence is fullness of joy. There's a scripture in 2 Corinthians 3:18. And this is the scripture. We all, with an unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory as to the Spirit of the Lord. Meaning that we all, in the presence of God, we sit close enough to him, remove the veils that keep us apart, which he took and tore when Jesus died, and then we sit close enough to reflect his image so that we are transformed into his image so that it is him people are attracted to and not us. Because it's him that can change lives. It's him that can transform lives, just like he transforms us into the same image. So sometimes people will ask, what allows me into the presence of God? What allows me into the presence of God is the Lamb of God that took away the sins of the world. In the Old Testament, the priest, on the Day of Atonement, with each family would be brought a lamb, and that lamb was to be without spot, blemish, or wrinkle, a lot like Jesus. The priest had one job: accept the lamb or reject the lamb. The lamb was not representative of the sins of the family. It was representative of just the lamb and the sacrifice. So it wasn't a comparison. So today, we get access to the presence of God, into the throne room of grace, so that we can sit close to him and be transformed into his image, because we carry with us the Lamb of God that God will never reject. And he's not looking at anything you did. He's only looking at the Lamb that gives you access into his presence. It was a hard lesson for me to learn. I grew up, my dad was an Air Force colonel. And the last place I wanted to be when I did anything wrong was in the presence of the colonel. So I had to get another picture of my Heavenly Father to know that he wants me in his presence. I don't need to get cleaned up before I go into his presence. So we invite him, and we're going to pray for that here in a minute. Lebenswasser, your very name is living water. So when I look, we got to go several times. We've been, and we go to the mountain, and we look out on all that your hands have done and toiled to produce from the land. You've turned the desert into an oasis, and you've done that with natural water, which is required for you to accomplish what you've accomplished. But your name also means living water, which is a representation of Jesus, and it's a representation of the Holy Spirit that flows and always is and is eternal for the transformation of lives. So I commend you, Lebenswasser. I commend you for your generosity. I commend you for your hearts, for your spirits, for your sense of family, for your sense of community, for your commitment and your diligence to continue to press on and to make him famous, not only in this area but all over the world. As I know that you did streaming in Bolivia and in Canada and Belize and in even some parts of Texas, and I have been known to watch you online, even though some of it I don't understand. But I commend you in that. Lebenswasser, a sign and symbol of the presence of God through his Holy Spirit. He is our Emmanuel. He is our God with us. So let us pray. Lord, I just thank you. I thank you, Father God, for your faithfulness. I thank you, Father God, for your goodness. I thank you, Father God, that no matter where we are on this earth, that we are ambassadors of Jesus Christ. We are representatives of the kingdom, Lord God, that you established here on earth. And that we're all on one journey in one body for the purpose of advancing that kingdom and for representing that. An ambassador is one who represents the kingdom from which they were sent.
And I pray over Lebenswasser today that we would represent your kingdom well, that we would represent you well, that we would invite and that we would usher in your presence, and in your presence are fullness of joy. I thank you, Father, that you're the same yesterday, today, and forever, and that we can count on you. You are faithful, and that you are welcome here, and you are invited. And Father God, we pray that every day that we would become more aware of your presence, more aware, Lord God, of your hovering over us and dwelling in us, and your transformational power through us, Lord God. I pray that we are all vessels, Lord God, poured out, Lord, for your service. And Father God, for all those who don't know you, I pray right now that you would even now, with your same Spirit, begin to hover over them, to brood over them, to invite them. And Father God, that we would encounter them as we go out through our daily life. And we would see you in them as they see you in us. And we pray that, Father God, in the only name that matters on heaven or on earth. And that is the name of Jesus. Amen and amen. Amen. God bless you. Thank you both for those kind words for Lebenswasser, to both of you, Irvin and Steve, and the prophetic words that you have spoken today and even in the last couple of days. That means so much to us. So thank you for that, and wish you well as you travel home tomorrow. Both of them are flying home tomorrow first thing in the morning, so all the best to you on your flights home. So Steve Myers, der reed hier een klein beetje van waar hij ons mal heeft kennengelernt. Het eerste wem hij kennengelernt, dat was Steve Wall, Pastor Steve, en dat is about 5 jaar terug, als het staat. En dan kwamen Steve en Debbie terug en zeiden met wem zij hadden getroffen in Amarillo. En van daar wieder heeft onze vriendschap gewassen en wieder gegaan. Steve en Deborah die zijn 43 jaar bevrijd. En dat ze is bevrijd, weer 6 maanden na dem, dan bekeerden ze zich en vangen Jezus. En vandaar allemaal met God opgegaan, God heeft hen geleid en gevierd. En de andere ding wat ik wil zeggen is dat hij redt hier een klein beetje van hang-up line. En dat is biblisch hang-up line. En wat we hang-up line doen, dan zijn we dichtbij. We komen zo dichtbij dat we 3 jaar af zijn en we kunnen hang-up line. Dat is niet van weit af, maar we zijn dichtbij. En dat is van wat we hier vandaag doen. Dat is wat we aan onze elders ook gedaan. En dat is van waar dat herkomt. We zijn een vriendschap met en zo dichtbij dat we hen kunnen aanscheren. En hij redt hiervan dat God wel een gemeenschap heeft met ons. Ik zei dat wat Irvin ook al redt. Mij is het interessant dat zij hadden beide hetzelfde woord wat zij hier hadden gereed. Dat zei hij dichtbij en we hebben niet top verder zei hij gereed van dat. Zo God heeft hen gevierd en dat. De Heilige Geest heeft hen dit woord gegeven. Maar hij zegt hier dat zijn vader die weer in de military was, dus im Krieg geschafft. En wanneer hij na de jong weer had angst voor zijn vader, want hij op eenmaal had wat erg gedaan. En zijn gedanken moest omdraaien, dat wanneer hij voor God komt, dat God kijkt anders naar hem. God kijkt naar hem, zoals door Jezus, door het lam wat hij is gestorven aan het kruis. God kijkt naar ons als rein, als een lam. God kijkt niet zoals we zijn, maar hij kijkt zoals Jezus ons heeft rein gemaakt. En dat komt alle door Jezus. En hij redt een klein beetje van Lebenswasser noem. Maar is het interessant dat de noem leven het water is. En hij zegt te al van ons dat deze ganze jeent hier, die brukt water, omdat er alle was, wie wir de gisteren op den borg en kijkten met naar de stapen, waar de kornstapen alle wit zijn, appelbomen en zo wat, dat brukt water. En zo is het ook in God zien direct, dat brukt water. En wie als Lebenswasser zijn. En leven niet op water wat we kunnen geven, maar dat kan niet wie geven, dat geeft Jezus. Dat water komt van Jezus. Jezus is dat leven niet water. En hij zegt dat we gaan hart als Lebenswasser, wie alle, we gaan hart wat de miljeverig is, wat de right is te geven. En ons als familie veel wird. En ons als vriend veel wird. En ons, we zijn mensen wat de verre weg zijn, waar we kunnen wiedergaan.
En dat is de moed wat zij ons hier van jou merkt. Bis moed te spreken, dat we alle top wieder gaan en eindigheid top kunnen schaffen en meer mensen rekenen, wordt God ons heeft geroopt. So ik wil vragen dat je opstoot, dit is de service wat zij van jou. En op ver we hieruit gaan, wil ik je zeggen dat onze gebedsteam de is hier ver. En je bent hier vielleicht aangekomen en je hebt ganz wat andere aan jullie gedanken, op jullie schief, wat we manchmal zijn, is wat we hier van jou van geredet. Je zei vielleicht, dit is alles fijn, dat hier zich alles sehr goedlich, aber wat in mijn leven aangaat, dat is real. Dit is te real to me, dit is wat in mijn leven aangaat en mij veel helpt. Dit is alles fijn en alles, aber mij veel helpt. En wanneer du bist, dan word ik was vragen dat je niet uitgaan, komt hier nog ver, deze team is right, ze hebben zich right gemerkt voor dit, ze hebben top gebed voor deze service alweer, dat ze weer right zijn om je te helpen. So gaat niet uit wanneer something is, wo we kunnen je met helpen en een gebed. Ik spreek een zegen op jullie alle, mij heeft het schijn gewoon met jullie top, en ik wens jullie God te zegen door deze weg, dat hij jullie wat zeker houdt, dat jullie bewaren, jullie beschützen, alle dingen wat je doen, wat we ons hier waren zijn. God te zegen met jullie.